Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de escalatie die Iran heeft veroorzaakt door de raketaanval op Israël. Waarom is dat een escalatie? Waarom is het geen reactie van Iran? Nou, het punt is, Israël heeft Iran niet rechtstreeks aangevallen. Zeker niet met raketten of vliegtuigen. Dus dat Iran nu met 180 tot 200 raketten Israël aanvalt, is een escalatie, want ja, Iran was helemaal geen partij in deze. De partij die het wel was, was Hezbollah en die was sterk genoeg, dacht iedereen, om Israël wel klop te kunnen geven. Nou, dat is dus duidelijk niet het geval. En Iran heeft met die raketaanval in feite Hezbollah nog een beetje willen helpen, maar kwam daarmee te laat. Geen slimme zet van Iran, naar mijn idee. Want Israël komt zeker met een reactie. Dit is voor Israël de kans om Iran te raken waar het zeer doet. Nou, waar doet het dan Iran zeer? Ja, de energie- en de oliesector. Laat dat duidelijk zijn. De meeste olie van Iran komt van één eilandje in de Rode Zee. Daar kan je nu mooie foto's van nemen van dat eilandje, want dat is de before. Want binnenkort is daar weinig van over. Vrijwel zeker. Nou, dan ook de energiesector, elektriciteit, dat soort zaken. Ik denk dat Iran keihard geraakt gaat worden, zodanig dat de economie van Iran daardoor zal breken. Dat is naar mijn idee het doel van Israël. Netanyahu heeft zelf al gezegd van, hey, volk van Iran, we gaan je, dat heeft ze niet met zoveel woorden, maar eigenlijk, we gaan jullie helpen van het juk van de theologen af te komen. De ayatollahs te kunnen verjagen. Want Iran was natuurlijk, voordat de ayatollahs kwamen, eigenlijk een modern land. Het is helemaal teruggebracht naar bijna eeuwen terug, zou je bijna zeggen. Waarbij met name vrouwenrechten natuurlijk enorm weg zijn. En ja, daar zou je dus iets kunnen winnen. Als zijnde naar het volk toe, van we gaan jullie bevrijden van de juk van het geloof. Ja, of dat gaat lukken is natuurlijk even de vraag, maar Israël gaat in ieder geval wel keihard toeslaan. Het hoopt daarmee geen oorlog te krijgen met het volk. Ze hebben wel een oorlog met het regime. Ja, en dat is dus eventjes het probleem. Dat is ook een beetje met Rusland het geval. Wie is het wat Oekraïne heeft aangevallen? Ja, dat is het regime. Uiteindelijk zijn wel heel veel Russen graag aan het meedoen. Vanwege geld of vanwege patriotisme. Maar dus het is niet zo dat het Russische volk tegen de oorlog in Oekraïne is. Net zo min als het Iraanse volk tegen een oorlog tegen Israël zou zijn. Maar niet iedereen is voor de oorlog. Laat dat in ieder geval duidelijk zijn. Het gaat Israël niet erom dat ze het Iraanse volk willen vernietigen. Het gaat erom dat ze dat regime willen vernietigen. Nou, dat gaat gebeuren. En nou is het punt dat in Israël is naar verluidt van Israël zijnde, is er de aanval ook geweest op de nucleaire installaties van Israël. Die is afgeslagen, maar die aanval is er geweest. Dat zou voor Israël een reden kunnen zijn om ook de nucleaire installaties van Iran te proberen te raken. Ik weet niet of Amerika daar toestemming voor geeft. Want ik neem aan dat Amerika daar wel iets over te zeggen heeft. Maar Israël heeft vaker zo'n aanval op nucleaire installaties van Iran gedaan. Dus ik weet niet of ze zich echt laat tegenhouden door de VS. Nou, dat is wel even van belang, want dat zou natuurlijk ook wel weer een belangrijk punt kunnen zijn. Heel de wereld is bang voor een kernwapen in de handen van de ayatollahs. Dus in die zin zouden een Saudi-Arabië, maar ook de Verenigde Staten, zouden er helemaal niet rouwig om zijn als heel die ambitie om een kernwapen te verkrijgen voor Iran ze ontnomen wordt. Nou, die kans is er nu ook, maar ja, wat ga je ontketenen als je een nucleaire installatie gaat bombarderen? Dat is dus eventjes de grote vraag, moet je dat wel willen? Kan je niet door de economie te breken daar ook een stokje voor steken? Dat weet ik niet. Dat is iets, daar ga ik gelukkig niet over. Maar het lijkt mij wel een gevaarlijke zaak om een nucleaire installatie aan te vallen. Dat wil je niet. Dat wil je niet in Oekraïne.
Dat wil je niet in Rusland, maar dat wil je eigenlijk ook niet in Iran. Maar aan de andere kant wil je ook niet dat Iran een kernwapen krijgt. Dus daar zit dan eventjes het vervelende afwegingje van doe je het wel of doe je het niet. Nou, dan Oekraïne. Ja, daar is verloren. Ze zijn nog steeds in Koersk in Rusland, de Oekraïners. Dus daar kan Rusland dan nog steeds te weinig tegen. Het is een beetje een padstelling, die oorlog. Als je zegt van Rusland was het tweede leger van de wereld. In een jaar tijd hebben ze 15 kilometer grondgebied veroverd. Dat is niet indrukwekkend voor het tweede leger van de wereld. Nou, dat is Rusland dus al lang niet meer. En ja, dan is de vraag, waar ga je dan naartoe met deze oorlog? Iran heeft eigenlijk de aanval op Israël ingezet met steun van Rusland. Maar dat is met name mondelinge steun. Een daadwerkelijke steun van Rusland, ik moet het nog maar zien. Maar wat we wel hebben is nu een aantal landen, Noord-Korea, Iran, Rusland, die duidelijk aan één kant staan en elkaar helpen. En heel veel landen aan de andere kant. En dan heb je een India, wat er los van staat. Je hebt een China, dat zich daar ook nog wat los van neerzet. En dan ligt eigenlijk de linchpin, het belangrijkste punt, ligt bij China. Want als China nu een aanval op Taiwan inzet, dan hebben wij de derde wereldoorlog. Dan is duidelijk dat de axe of evil is dan Rusland, Iran, Noord-Korea en China. Ik zou het China niet aanraden, want als China die aanval op Taiwan inzet, dan heeft het de Verenigde Staten tegen zich, het heeft Europa tegen zich, het heeft Japan tegen zich en ik verwacht dat dan ook Vietnam, Indonesië, de Filipijnen zullen zeggen, hey, dit is onze kans om China uiteindelijk uit die Chinese zee te verdrijven. Want China heeft heel veel eilandengroepen in de Zuid-Chinese zee gezegd, die zijn van ons. En die zijn er gewoon met een enorme marine naartoe gegaan en hebben de Filipijnen, de Indonesiërs, die Vietnamezen weggejaagd. Van die eilandengroepen die van die landen waren. En ja, wanneer is er dan de kans om die terug te krijgen? Ja, die is er als je samen met veel anderen uiteindelijk dan tegen China gaat opereren. Nou, ik verwacht niet dat dat direct gebeurt. Stel je nou voor, scenario, China valt Taiwan aan. Nou, dan denk ik dat Amerika en Japan direct zullen zeggen, wij gaan in de aanval en ondersteunen Taiwan rechtstreeks om China terug te slaan. Dat verwacht ik. Ik verwacht niet dat Vietnam, de Filipijnen en Indonesië direct zeggen van wij gaan dan ook ondersteunen. Dat verwacht ik niet. Wat ik wel verwacht is, als die landen zien, hey, dit verloopt wel goed voor Amerika en Japan en Taiwan weet zich goed te weren, dan zullen die landen zeggen van oké, nu doen wij mee, want die willen dat graantje wel meepikken. Die willen China ook wel eventjes terug naar het vasteland slaan. Want die willen die eilandengroepen terug. Maar als ze te vroeg zijn, dan heb je kans dat China nog meer wil. Want stel je voor dat Taiwan heel snel veroverd wordt en dat die oorlog over is en dat Amerika zegt, ja, nou dan is het voor ons ook niet meer nodig om daar wat aan te doen, want het is een voldongen feit. Ja, als dat het geval is, ja, dan zullen die landen als Vietnam, Filipijnen, Maleisië, Indonesië zullen zeggen, oké, rustig aan, want we moeten China te vriend houden. Dus vandaar dat ik verwacht dat ze wel even zullen wachten. Ik zou het dus China niet aanraden om dit te doen, want het zou toch echt wel die derde wereldoorlog veroorzaken. Ja, en er is ooit gezegd, de vierde wereldoorlog zal met stokken gevochten worden. Ik denk dat dat wel mee zou kunnen vallen, want die stag naar, we gaan dus naar kernwapens, die verwacht ik niet. Want dat is niet de bedoeling van wie er allemaal aanvalt. Wat zou ik China eerder aanraden? Dat is afwachten. Afwachten wat er met Rusland gebeurt. Want voor China is natuurlijk Taiwan, dus een puntje en zeggen, ja, dat willen we ook hebben. Maar het is eigenlijk nooit van China geweest. Dus het is meer
een statusgebeuren dan echt. Maar er is een deel van Rusland, dat is wel echt van China geweest. En dat deel van Rusland, dat zou wel eens beschikbaar kunnen komen als Rusland uit elkaar valt, omdat Rusland die oorlog in Oekraïne aan het verliezen is. Dus zou ik in China een leider zijn, dan zou ik dat afwachten. En dan zou ik me niet te snel aan Rusland hechten en Rusland gaan helpen om dat te doen. Want je kan een heel stuk van het oude China terugkrijgen als Rusland uit elkaar valt. Dus vandaar dat ik die acts of evil zie als Rusland, Iran, Noord-Korea. En ik zie China nog steeds als een onafhankelijke zoals India. En ja, dat is niet leuk voor het Westen en voor Oekraïne dat India en China die onafhankelijke rol hebben. Want die geven dus steun aan beide kanten. En China wat meer naar Rusland dan naar Oekraïne. Dat is dan niet leuk. Maar ik kan me die rol wel indenken. En je ziet nu ook dat Zwitserland eigenlijk die kant op gaat. Om toch nog een beetje die onafhankelijke rol te blijven spelen. Want Zwitserland wil toch nog wel neutraal proberen te blijven. Heel lastig is dat voor ze. Want die zijn natuurlijk volledig afhankelijk van de EU. Maar proberen die route nog steeds te lopen. Ja goed, of dat dan op termijn ook zo kan, dat is de vraag. Maar daar willen ze nu nog. En het lijkt mij verstandig voor China om die rol en die route ook nog te blijven lopen. En die ambitie van Taiwan los te laten. Want als ze dat doen, ja, dan verwacht ik echt dat er een enorme oorlog overal in de wereld gaat komen. En dat noemen we de derde wereldoorlog. Daar moeten we niet vrolijk van worden, want dat zal echt heel veel leed gaan geven. Maar ook betekenen dat een Europa gewoon wel kwetsbaar is. Wij zijn natuurlijk afhankelijk van heel veel import, wereldhandel, dat is heel goed voor ons. Als er zo'n oorlog met China komt, is dat verhaal helemaal over. En dat betekent dat de energiesituatie, maar ook consumentengoederen situatie, onze voedselsituatie, compleet gaat veranderen. Niet ten goede. Dus dat is wel even het punt. We zijn er niet bij gebaat als het gebeurt. Dus we moeten China ook vooral stimuleren om het juiste te doen en van Taiwan af te blijven. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje en dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Ga ook eens kijken op www.p2pfinance.nl als je interesse hebt in een heel veilige en stabiele belegging die je op termijn een fors inkomen kan garanderen. Bij mij is het zo dat het vermogen wat er nu in zit, iedere 5,2 jaar zal verdubbelen. En het is een heel stabiele vorm van beleggen gebleken. www.p2pfinance.nl, ga daar maar eens kijken. Er zijn slechts zo'n 1000 Nederlanders actief in dat verhaal, dus het is echt een verborgen parel. Daar wil ik het echt bij houden. Dank voor het kijken. Houdoe!